Voorlezen we vergiet ding. Mana dembe uroko so tranga mek tide de ya so wan bigi uroko pe if ministerie a instantie die wala mala sabi. Lothar Beervliet en Gerlinda Leidsman voeren de gepensioneerde Urokoman terug naar de actieve dienstjaren. Elke maandagavond 7:30 via Radio SRS Suriname 96.3 FM en www.radiosrs.sr. Wantaki nanga ouro Urokoman nanga uma fusranang. Goedenavond dames en heren, we zijn hier wederom bij u met het programma Wantaki nanga ouro Urokoman nanga uma fusranang. Ik ben Leidsman Gerlinda. Samen met Beervliet Lothar zal ik dit programma naar u toe brengen. Wij hebben vandaag in de studio meneer Fullington Julius, meer bekend als Oom Schul. Oom Schul, welkom. Dank u wel. Nou, ik ben meer bekend Schul Fullington. Ik ben geboren op 3 november 1941, rare ook te kort van dit jaar. Ik ben geboren in Guyana, omdat een Surinaamse familie. Mijn vader die was Surinaams en mijn moeder die was Guyanees. En je weet de goede tijd van Guyana zijn heel wat mensen betrokken naar het buitenland, anderen naar Curaçao, Aruba. En mijn vader heeft gekozen voor Guyana. En daar heeft hij mijn lieve moeder ontmoet. Okay. Ja, maar helaas zijn ze beide ingegaan. Ik ben op 4-jarige leeftijd naar Suriname gekomen. Het is eigenlijk zo begonnen. Ik heb gehoord dus je groeien dat je familie in Nigeria hebt. Ik zou die mensen graag willen zien. Toen zijn ze met een excursie vanuit Guyana naar Nigeria. Vrouw nooit meer gebakken. Ik bedoel, man, na jaren ben je teruggegaan. Maar wat ik vernomen heb, vroeger was het zo. Als kind, weet je, elk jaar weet ik veel, kon je op de paspoort van je ouders reizen. Ja. Weet je? En dus heb ik dus de nationaliteit van mijn vader behouden. Maar later ben ik toch genaturaliseerd hoor. Dat is echt een Suriname dus. En ik ben opgegroeid in Nigeria. Later ben ik gaan werken op Wageningen, weet je wel. Ik was daar als lasser. Ik ben op Brahmawijk of lasser en zo. Maar ik had een gevoel voor de brandweer. Hè. Rijden die truck en zo. Toen ben ik ook brandweerchauffeur geweest op Wageningen toen. En later in de stad. Ja, maar die van de stad... ik hou van lezen. En zo las ik in de krant dat er een sollicitatie voor brandweerman heb ik gesolliciteerd. Naar de stad. Ik ben naar de stad gekomen, weer aangenomen. Maar er was een pech tussenin. Er was iets gebeurd. Toen is de opleiding gestopt. Weet je, voor een dag, 6 maanden. Okay. Maar ja, ik had al een beroep als lasser. Hè. Ik ben gaan werken bij Sir Mac. Ja, als lasser. Daarna bij Sir Alco. Ja. En toen kwam de advertentie weer in de krant en bam, ik werd opgeroepen. Toen ben ik dus bij de brandweer. Ik heb precies... als ik kan nog even kijken hoor, niet goed spreken. Ik heb precies 36 jaar en 10 maanden gewerkt bij de brandweer. Even kijken, 1 december 2001 met pensioen gegaan. Als hoofdbrandmeester eerste klas. Ik ben met 3 sterren dus. Ja, ik ben ook 3 keer geordend door de staat. Met zeg gedecoreerd. En de laatste was ridder in de orde van de gele ster. Verder, wie kent Jules Fullington niet als zanger? Ik heb meegedaan in heel wat songfestivals, geworden ook. Dat soms tegen de machine dacht, no, prof, maar doe mee, man, weet je wel. Maar wat zang betreft heb ik heel veel gedaan wat dat betreft. Zowel in Suriname en in het buitenland. Ik heb Suriname nog vertegenwoordigd in 19, even kijken. Brrr, ik heb niet onthouden hoor, je hoort het al, hersenen, je hoort het nou. In Bulgarije heb ik gezongen. Er hebben, ik dacht, 18 landen meegedaan in Bulgarije als zanger. Suriname, daar wordt het bij naam genoemd. Suriname, is gekomen op de, ik dacht, de 12e plaats moeten zijn. Ja? En ik heb ook de prijs als best zanger, best performer dus, ja, en best dressman. Dus ja, kleding en je voordracht, weet je, heb ik dus gehad in Bulgarije. Ik heb ook gezongen in New York, ik heb gezongen in Duitsland, ik heb gezongen in Argentinië, ik heb gezongen, ja, heel wat andere landen. En dit komt alles door mijn werk als brandweerman. Hè? Want ik heb heel veel ervaring gehad opgedaan in het buitenland, zowel in Nederland als brandweerman, Duitsland, Engeland, Argentinië, Caribisch gebied. Nou ja, heel wat andere landen hoor. Want soms als ik met vakantie ga,
Dan ga ik altijd op bezoek bij de brandweer. En de politiekapel. Praten over de politiekapel. Toen ik in dienst trad was het zo dat je werd aangenomen als agent van politie, speciaal belast met brandweerwerkzaamheden. Zo was het vroeger. Hè? Oké. Toen hadden we hetzelfde embleem als de politie, maar nu is het, nou ja, het is veranderd. Brandweer heeft een eigen embleem nou. Sorry. Zodoende heb ik heel veel gereisd, heel veel gezongen, heel veel opgenomen wat brandweer betreft en wat zang betreft. Ik heb de eer gehad om Tom Jones live te zien, optreden. Engelbert Humperdinck live te zien optreden. Diana Ross te zien optreden. John Travolta zien optreden. De Jackson 5, toen was Michael nog zien optreden. Reden waarom, want mijn moeder die woonde in Engeland. Hè? Ja? En mijn zus, die was in Canada. En mijn broertje, die is in New York. Dus als naar die plaatsen ga ik vaak, weet je, hey, where is this show tonight, weet je wel. Ik kan me geheugen in Madison Square Garden, heb Tina Turner live zien optreden samen met Lionel Richie. Dus ik heb heel veel wat betreft. Ik ben gewoon een levensgenieter hoor. Ja, back to you, zou de man zeggen. Meneer Fullington, ik moet u zeggen dat ik ontzettend blij ben om u te ontmoeten in persoon. U hebt intussen heel wat verteld. Maar ik wil teruggaan. Hoe lang hebt u bij Suralco gewerkt? Er was een onderbreking, hè? Ja, ik heb gewerkt bij Suralco, als me niet vergis hoor, bijna 5 jaar. Of misschien minder hoor, maar ik heb daar gewerkt bij Suralco. Dus Ja, zo lang hebt u op brandweer gewacht? Want u wachtte op die oproep, toch? Ja, het kan zijn, you're getting old, you know, weet je die dingen. Maar ik heb een tijdje daar gewerkt, ik was lastig, maar die tank en dergelijke. Ja, ik heb daar gewerkt, weet je. Dus naar de Surmak. En dan naar de brandweer. En uw ervaring bij Suralco, hoe hebt u het ervaren om daar te Nou, werken? het was leuk werken. Kijk, als je moet van een vak houden. En ik hield van lassen. Ik was een first class welder, ja. Ik heb training zelf gehad in Pittsburgh, New York, weet je. In Amerika. Dus wat dat betreft, heb ik me jang. Onderwater lassen, al die dingen heb ik gedaan dus. Onderwater lassen? Ja. Interessant. Ja, nooit van gehoord? Nee. Je weet toch dat als een vliegtuig boven zit, dat men kan tanken daarboven als een vliegtuig. Weet je? En zo is het. De techniek is verschrikkelijk ver tegenwoordig. Wauw. Gewoon, maar vliegtuig tankt van bovenuit. De ene komt op die andere vliegen en wordt getankt. En wat moest u zo onder water lassen? Heel wat dingen. Het kan zijn dat een van die pontons, een scheur heeft daaronder aan of zo, weet je. Dat je gewoon eronder gaat. En u moest duiken gewoon? Ja, maar je hebt je equipment dat je op hebt, weet je. Het wordt geplakt, je hebt zuurstof, alles heb je. Dus gewoon aan je plak, weet je, dat doe je werk. Interessant. Oké, u kwam op een gegeven moment bij de brandweer terecht en u zei wanneer je in dienst kwam, dan was je onder de politie met hetzelfde embleem. Dat was en zo. vroeger, ja. Hadden jullie ook hetzelfde uniform? Nee. Ik zeg het altijd, vroeger hadden jullie kaki-pak. Ja, die kaki-pak hadden we vroeger. Ja, dat klopt. Die kaki-pak hadden we. Later hebben we onze eigen uniform aangeschaft, zowel de politie ook. Die gooien die kaki-pak, men had meer respect voor die kaki-pak, zegt men. Die jongen, ik kwam een kaki-pak school doen. Boy, chibri, maar nou ja. Ja, toen was het anders, hè? Ja. Anders. En wat voor functie had u bij de brandweer? Wat deed u? Ik ben dus gepensioneerd als hoofdbrandmeester eerste klasse. Ik heb van alles daar gedaan, weet je. Van alles. Ik heb zelf de brandweer. Er is nu een technische dienst. En ik was een van de, hoe noem je dat, die mensen had voorgesteld om een lasserij daar, weet je. Toen zijn we gaan lassen, timmeren, verven, van alles kan men ook bij de brandweer. Ik was dus belast met de technische dienst, om het op te krijgen, weet je, als brandweerman en als lasser. En intussen was ik ook bij de politiekapel. Dus toen samen ben ik tegelijk. U was ook bij de politiekapel? Ja, ik heb 17 jaar gezeten bij de politiekapel als trombonist. Samen met Weilen hier Nederland, je had Weilen hier Spalberg, Weilen hier Pleitveer, al op die man. Dus je ging van 7 uur tot, ik dacht, 10 uur was je bij de politiekapel. En dan ging je terug naar de brandweer. Maar ik heb een heel leuke tijd bij de politie. Zowel bij de brandweer. Die vriendschap is er nog steeds. Ja? Hebt u ook in de districten gewerkt met de brandweer? Nee, niet gewerkt. Gewoon bijvoorbeeld voor 2 dagen of 3 dagen moet er iets gedaan worden. Weet je, ga je voor 2, 3 dagen, dan kom je terug. Maar niet vast in het district. Ik was meer in de stad dus. U hebt ook gezongen of zingt u nog?
That's one of my things, one of my life. Je kan niet wat dat betreft. Gaat u straks een beetje voor ons zingen? Ik zing vanaf mijn 3e jaar. Hè? Gaat u straks een beetje voor ons zingen? Nou, wat moet ik voor zingen? And I say to myself, what a wonderful world. Yeah, I say to myself, what a wonderful world. Yes, it is. Yes, it is. U zingt vanaf uw 3e? Ja. Hoe is dat allemaal aan toe gegaan? Nou, mijn vader had een stem als een stem. Hij had een baritonstem. Ik heb nog goed geworden wonen. Ja. En tijdens de kerst had je een brug. Je moet over die brug gaan ongeveer 25 meter, misschien 15 meter. Dan hoor je die man zijn stem al. Weet je, hey, Jules is coming home, weet je. Dus van hem heb ik het en ook van mijn moeder. Die had een echte sopraanstem. Dus ik ben in muziek opgebracht. Mijn oom en die Keri had gewoon een huis vol instrumenten. Ja, maar ik hield meer van zang. Hè. Hij leerde me trombone spelen, maar was niet meer, weet je wel. Dan heb ik me gelijk van zang en die trombones. Okay. En tot nu toe, ik wil gaan zingen, ik wil non-stop. Hoeveel awards hebt u binnengehaald, meneer? Want als ik zo naar u luister, u bent naar 18 landen geweest, Ja. Bulgarije, u sprak over Amerika, Engeland, ja, no? Ja, ik heb gereisd, bro. Hebt u ze geteld? Ik heb gereisd. Ik heb albums op U albums. hebt Jackson 5 ook nog Ja, al die mannen heb ik gezien. Ja, in shows en zo. Wauw. Als je hoort van de Madison Square Garden. En kijk, ik kan me heugen, mijn zus was nog in leven. En ik vraag altijd in Amerika, where is the show tonight? Waar is de voetbal vanavond? Ik zeg, well, tonight we have a big show with Diana Ross en Lionel Richie in Madison Square Garden. Ik zeg, wow, I would like to be there. Toen ze gebeld, kaarten besteld en zo. En we reden toen in Amerika, New York, underground, weet je, een trein underground. Ja. Ze zegt, nou, you're on the ground, om te komen, ja. Ik zeg, wait, you're gonna see just now. En plotseling, bam, de trein stopt, ik moet de roller naar boven. Ongelooflijk maar waar. En boven, bam, in een hal, woep, voor je dacht, wow, what is that now? Toen zei ze, you ain't seen nothing yet, weet je wel. Maar het mooiste ervan, je hebt je kaart gekocht, je kaart heeft een stoelnummer. Vrouw Wisigo laat die stoel, wacht, die was. En hoe noem je die met chaperones, no? Die begeleiden naar je zitplaats. Ja. En je zit daar, het podium is daar. En je ziet alles voor je bouwen. Lionel Richie en Diana Ross. Niet Diana Richie en Tina Turner was het, ja. Tina Turner was in Madison Square Garden. En toen ging de brandweer in. Ik dacht, maar hoe gaan deze mensen straks weg uit dit gebouw? So, believe it or not. Na die show, ik heb gekeken op mijn horloge. Binnen een kwartier was de zaal leeg. Dus plots zie je luiken open gaan. Weet je, wauw. Je zag richting als je naar de taxi, trein, bus, persoonauto. Dat ding was zo mooi om te zien. Echt georganiseerd. Ja, toen heb ik gevraagd wel. Ik zei tegen mijn zus, I'd like to make a visit the next day to see how things work here, weet je wel. Dus ik wil een rondleiding hebben. En dat je een bepaalde dag had je rondleiding. En toen ben ik de volgende dag geweest met een rondleiding in Madison Square Garden, weet je. Het was, oh my god, heel mooi, heel mooi, heel mooi. Ja, grondtabelis is maar wij zijn daar. En zo is het ook bij de White House, weet je. Ik ben ook naar de rondleiding in de White House ook, weet je. Ik heb in de Capitool ook, weet je, dat in Washington ben ik ook geweest. Vrouw, ik kon Niagara vallen, al die plaatsen ben ik geweest, vrouw. Ik kon je op iets, kon je naar Grond-Taboligera. Super, super. Ja, ik zou ook naar China zijn geweest, maar helaas wel, mijn vrouw die was ziek. En ik kon niet zo meer gaan. Nu naar Japan zou het zijn, maar ik ben namens de brandweer. Want ik geef af en toe, word je uitgenodigd voor congres in het buitenland. Zo ben ik ook naar Brazilië geweest en naar Argentinië geweest. Die gaan naar, hoe heet die grote stadion weer? River Plate Stadion in Argentinië. Weet je? En ook in Brazilië, Maracanã Stadion. Dan moet je zien van stadion. Hey, here I am. Maracanã Stadion. Ja. Dus ik heb veel gereisd. Hebt u kinderen en hebben ze het zingen van u overgenomen? Ik ben de trotse vader van 4 kinderen. Mijn eerste vrouw, dus ik heb een meisje en 3 jongens, ja. En helaas is zij is voortgegaan. En na 10 jaar ben ik weer getrouwd. En die is, it's sad to talk about it, maar vandaag is een jaar en 3 maanden moeten zijn. Dat Patricia, dat is mijn tweede vrouw, overleden is. Dit is mijn laatste vrouw. Dus nu ben ik een vrijgezel. Nu doe naar looking for, anyway. Sterkte ermee. Ja, ik vroeg of die kinderen het zingen hebben overgenomen van u. Ik heb de trotse opa van, believe it or not, 14 kleinkinderen en 5 afootjes.
Nou, ik tak door die gewoon, ja. Ja. Ik heb een beetje jong boeien, ik is nou, ik praat niet, ik zeg zo gewoon hoe ze zijn. Ja. Ik heb daar buiten ook 6, maar niet zo goed, allemaal. Ik heb ze allemaal voor zorg. Met respect zeggen ze, hé, kijk mijn vader. Ja, dat is mijn vader hoor. Oomtje, wanneer vul ik dan? Hij is mijn vader hoor. Weet je? Dus dat zit. Ik ben een trotse opa hoor. Een trotse opa. Oké. Waar hebt u allemaal op school gezeten? Hoe bedoelt u? Gezeten. Dus toen? Welke scholen hebt u allemaal bezocht? Ik ben in Keri Grotemarkt. Ik ben hier tot de Eurobees in Keri. En daarna ben ik gaan En werken daarna op bent u naar Paramaribo gekomen? Nee, ik ga werken op Wageningen, ja. En daarna naar Paramaribo. Maar intussen tijd heb je heel wat dingen gehoord. Ik hield van mijn Engels. I love my English. Wat dat betreft, ik tan oor dat ik was. Weet je, ik ben op verschillende cursussen geweest. Weet je, ook bij de brandweer moet je bepaalde cursussen volgen, weet je. Ik ben naar ik ben van de eerste team. Mijn persoon als brandweerman. Wie nog meer? Iemand van het leger, iemand van de politie. Hebben we de 991 training gehad in Miami. Oh, Ja, dat heb ik gehad. Miami. Ja. Ik ben ook parachutist. Ik heb ongeveer op 8 sprongen gedaan. Ook in Paramaribo, ook in Miami, ook in Nederland. In Texel in Nederland. Daarom heb ik rond kunnen beschermen. Dan ben je hier te moeten gaan. Hebt u ook in Suriname gesprongen? Ja. Hier ben ik begonnen mee. Ja. Dus I'm an adventure. Ik houd van uitdagingen. Yes, indeed. Wat doet u nu in uw vrije tijd? Wel, ik geniet van het leven. Dat zeg ik nogmaals. Als ik thuis ben, hou ik van mijn muziek. Mijn archimipoko, weet je. Ik heb ook een steelband. 6 man sterke steelband. De JF Steelband heet dat. Dus JF? Ja, JF Steelband. Dus, maar vanaf vorig jaar hebben we niet gespeeld. Vanaf vorig jaar maart met COVID hebben we niet gespeeld, weet je wel. Dus dat heb ik wel. Ik heb ook Mayra de Korps gedraaid. En de mooiste dame van Suriname, MKS, Mayra de Korps Suriname. Oh. Helaas is een van de dames heen gegaan, die wordt morgen begraven. Dame in Drielingen moet het zijn, Jennifer Drielingen. Die wordt morgen begraven. Het was een korps, we zijn naar Frans-Guyana geweest, we zijn naar Guyana geweest, we zijn 2 keer naar Guyana geweest, weet je, reizen wat ook doen. Maar het was een leuke tijd toen, de Mayra de Korps en de drumband. Het was eerst onder de Adeluden. En toen is Adeline vertrokken naar Curaçao, weet ik veel. En toen heb ik ook genomen met die dames. En we hebben een leuke tijd gehad. Als leider dus. Oké. Ik heb ook ik zing ook in een koor, hè. Ik ben ook lid van de mannenkoor Maranatha. Maranatha. Ja, de laatste trip was ik we zijn naar Duitsland geweest, Nederland. En de laatste trip was Argentina, Barcelona. Zo geweest, weet je. Maar ik ben nog een beetje actief non-actief wat Maranatha betreft. Goed, meneer Clinton, dan gaan we even terug. De brandweer. Goed, meneer Clinton, dan gaan we even terug. De brandweer. In welke commissies heeft u al gezeten bij de brandweer? Commissie? Ja. Wel, niet direct in commissies hoor, maar verschillende. Soms heb je bepaalde activiteiten waar je meetrekt, weet je, kom erbij, weet je. Ik ben dus naar Argentinië geweest namens de brandweer. Ik ben naar de brandweercongres, weet je wel. Maar nogmaals, als ik met verlof in het buitenland ga, bezoek ik vaak de brandweer en de politie. Bij die twee dingen ga ik vaak bij die twee mensen, of die twee afdelingen, weet je, ga ik vaak op bezoek bij die mensen dus. Maar in commissie speciaal, nee. Ik heb ook de eerste PR-afdeling van de brandweer gedraaid, als PR-officier, weet je, Public Relations Officer, weet je. Ik heb de lasafdeling van de brandweer helpen opzetten, ja. En zo heb ik was ook exercitie-instructeur, daarom weer op de Akine geen probleem, weet je. Dus als exercitie-instructeur bij de opleiding heb ik het doen. Als PR-officer, welke rang? Even kijken, toen ik begon bij de PR had ik al volgens mij al 2 sterren hoor. Ik ben met 3 sterren weggegaan voor brandmeester eerste klasse. Ja, ik was al officier dus. Oké. Exercitie. Waar heeft u exercitie een les gevallen? Ik heb mijn opleiding gehad vanuit het leger, hè. Van de Weilen, hij is nu overleden was. His soul rest in peace, zegt hij. Meneer Seeuw, Marcel Seeuw, weet je. Sorry, we hebben een opleiding gehad op Zanderij, samen met de politie. Je kan zeggen de eerste MI-opleiding hoor, want daar hebben we alles gehad, exercitie, daar hebben we gehad. We hebben leren schieten, we hebben leren met granaat gooien en aanleiding hebben we geleerd, weet je. Tijdens die opleiding, die training, die militaire training, weet je.
En vandaar heb ik dus mijn certificaat als exercitie-instructeur. Welke mooie momenten heeft u gehad als exercitie-instructeur met uw cursisten? Nou, ik heb altijd mooie momenten gehad bij de brandweer. Altijd, zowel bij de politie. Maar ik ben trots op één ding van de brandweer. De dames van de brandweer is een project van Jules Fullington. Ik was op een... even kijken, ik was naar een congres gaan in... Ik dacht, het moest in Brazilië zijn of Venezuela. Of in Barbados moet het zijn hoor. En ik zat daar bij de commandant en toen ging de schel aan, alarm schel aan. En toen zei hij, hey, deze fire is van mij, you like to come with us? Weet je? Ik zeg, waarom niet? Heb ik meegereden met de commandant. En daar reed de man voor de auto, weet je. En je daar zit en kijk hoe mensen blussen en zo. En nadat de brand geblust was, gingen al die mensen in formatie staan. Hè? But believe it or not, toen deed die persoon, ja, die helm, die persoon nam, ik zag zijn hoor, nam zijn helm af. Ja. Ik schrok me dood toen die persoon, toen zij er een dame was, toen ze haar hart zo schudde. En ik dacht, wow, was a woman doing that job? Ik heb direct foto's gemaakt, weet je. Ik dacht, ja, we hadden a lot of women in de fire service. Ik dacht, je hebt me aantekenen toch? Ik heb aantekeningen gemaakt, foto's gemaakt. Ik kwam terug naar Suriname, ik vertelde de commandant, ik heb dit en dat meegemaakt. Het zou leuk zijn ook namens bij de brandweer, maar ik dacht dat hij misschien, je hebt geen interesse daarvoor hoor. Vond het een goede hoor. Maar nou, ik heb doorgedrukt Bas, ik wilde naar minister Bas. En u was toen minister? Ik dacht dat het moet zijn, nee, het moet zijn, geen minister, hij was president. Jules Weidebos, als ik me niet vergist hoor. Ja, maar ik ben daar geweest, ik was op een receptie, weet je, soms ging bij recepties en zo, ging zingen zo. Heb ik met 3 jaar gevaarlijk toch, heb ik gevraagd, heb ik die foto's gezegd, hey, dat moet kunnen. Ik weet niet wat er gebeurd is, ik werd dus een dag of 4 later door de commandant van de brandgroep. Hé, Safi, die zit iets aan toch? Binnenkort komt de advertentie voor dames bij de brandweer. Jongen, ik kwam bijna 200 dames solliciteren. En zo is het begonnen bij de brandweer. Mina Masa Poezas zijn dames bij de brandweer. Maar, toen ze zijn aangenomen, heb ik ze toegesproken. Dat heren nog. Ik heb erachter gevochten. Men lusten jullie niet. Of men lusten jullie niet. Maar ik heb erachter voor. Doe 1 ding voor mij. Ja? Zodat je iets gaat zeggen hoor. Zorg dat je opleiding af. Dan moet ik nog 1 keer maar kon juberen, dus door Jagongwe. Precies zo heb ik dat gesproken. Precies zo, weet je wel. Ik zeg maar, en joh, is een mooie job. Ja, succes. En zo zijn ze begonnen bij de brandweer. Maar, als dames. Goed. Behalve dus dat je de mensen laat solliciteren, is er dus nog heel veel werk. Want namelijk dat je dan dus die kazerne, de slaapruimtes gaat moeten verdelen. Dat is belangrijk. Daarom heb ik ze ook gezegd, en in het buitenland heb ik ze ook gezegd, they need 2 things. Hun bad en slaapruimte, dat is hun heiligdom. Hun bad en slaapruimte. Voor de rest gaan ze gewoon met die mannen mee. Maar hun heiligdom is hun bad en slaapruimte, dat is voor hun. Ja. Ja. En als u nu kijkt, als ik het goed heb, dan praat u over bijkans 20 jaar terug. Nee, ja, of korter. Ja, nee. En als u naar dit project kijkt, van dat uw vrouwen gebracht heeft bij de brandweer, hoe zou u dat nu eigenlijk willen betitelen? Dan moeten ze zijn gewoon bij de brandweer, de firefighters, allemaal, weet je. En nu is er binnenkort weer een lichting. En nu, de opleiding is nu bezig met vrouwen erbij weer. Dus volgens mij wordt het de 1, 2, 3, de 3e lichting van vrouwen, als ik me niet vergist hoor. Bij vrouwen bij de brandweer. En ik ben trots op ze hoor. Als ik daarom kom zeggen, ik ben jullie engelbewaarder hoor ik niet dat? Ik kom vaak genoeg bij de brandweer. En ik denk nu dat volgens mij de vrouw met de hoogste rang nu bij de brandweer. De vrouw is met 1 ster. Ja. Dus je hebt een stuk of 1, 2, 3 volgens mij. Hoor. Ja, dus over enkele jaren zitten ze in de leiding. Ja. Dus dan kunnen we, als we terugkijken, dan kunnen we zeggen van het is iets van meneer Fullington. Ja, toch, believe it or not. Maar je hebt het in het buitenland, waarom kan het hier niet? Ja, toch? Je hebt met name dat bij de brandweer kan van alles, de ladderwagen van alles beslissen. Ja. Misschien kent u die dame ook, weet je wel? Ja, je gaat de naam noemen. Ja. Meneer Fullington, en dan komen we dus zoetjes aan die 60 jaar. Hoe heeft u dus dat afgebouwd? Welke 60 jaar? Toen u bij de brandweer kwam. Niet zoals als pensioen toch? Want dan moet u eruit.
60 jaar. Meneer, ik word 80 hoor. Nee, dus ik bedoel van toen u met pensioen moest gaan. Ja. Hoe heeft u dat afgebouwd? Heel mooi, weet je. Dat zeg ik juist toch. Ik heb een goede verstandhouding met iedereen van de brandweer, zo bij de politie. Volgens mij was ik de enige commandant die tussen bij de jongens zingen op kamer, zei jongens zoiets vandaag, hey vader, er wordt appel gehouden, bepaalde mannen komen laat, weet je. Andere commandant, hey, ga je straf geven, kijk, 5 strafdienst, maar wat doe ik? Ik roep ze, Taki, Samsa, waar ben je vandaag willen? Ik dacht, kijk, die ene collega van je woont helemaal op Leiden. En is op tijd hier, maar jij woont in de gemeenlandsweg. Dat toch ik wel dat. Tja, man, ik snap je, misschien hossel is in dit hier. Ik dacht, nee, maar dit is je brood, broer. Dit is je brood, weet je. Dus ik praat altijd dat, weet je, die echtheid was er tussen hun. Die kameraadschap, al dat ik sterk was. Die bij gewoon kan gaan, door naar de man, joh, weet je wel. Ja. En toen u met pensioen ging, hoe heeft men dat de laatste dag? Ja, allemaal dan chef, men vroeg me nog om een jaar erbij te blijven. Nou man, die opvolging moet er is een jonge kind, laat die maar opkomen. Man. Toen ben ik begonnen met mijn eigen brandadviesbureau. Dus ik adviseerde op brandblussers, want je hebt heel wat zaken in Paramaribo met blussers, maar het personeel weet niet met die dingen om te gaan. Ja. Toen ben ik daar niet begonnen, weet je, om een advies te geven, adviesbureau. FAIA, zo heet het, adviesbureau FAIA. Adviesbureau FAIA. Goed, als we kijken naar de tijd. We hebben dus niet veel tijd meer. Wij sluiten met ieder af. Meneer Fillington, als we kijken naar de jonge mensen van nu. Die solliciteren, wat dan ook. Dan zien we vaak genoeg dat de mensen kijken van soort money mochisi. Of met money mochisi. Maar vroeger was het, spraken we altijd van een roeping om bij de brandweer te zijn. Een roeping om bij welk bedrijf dan ook te zijn. Wat wilt u aan die jonge mensen meegeven? Ja, dat is zo, maar ja, de tijd is gaan veranderen. Hè. Kijk, vroeger ging je met een Delilah naar school en met een Timbro op pad naar school, maar nu naar Nike en de gevaarlijk zijn maar weer nog als scoren, weet je. Dus de tijd is gaan veranderen, zowel de telefoon, de radio, alles is gaan veranderen. Maar ik zeg altijd, je moet van het pak houden. Ja? Dan zeggen, I'm a firefighter, ik ben een vuurvreter. Weet je? Maar ja, ik kan niet helpen. Andere mensen hebben diploma's, ze kunnen geen goed werk daar buiten vinden. Er komt sollicitatie en dan zijn ze solliciteren naar brandweer, weet je. Maar ik blijf het zeggen, je moet van dat pak houden. Nou, zie je naar go. Nou, om een monibas, weet je. Je moet ervan houden. En ik goed bij de brandweer. Oké, de tijd gaat veranderen, weet je wel. Kan allemaal niet necessarily, nou, weet je. En, wat ik tegen ze zeg, als je met pensioen gaat, zorg dat je een dak boven je hoofd hebt. Ja. En dat heb ik vandaag met 30 nee, was ik al 30, maar 26 jaar heb ik gezorgd dat ik een dak boven mijn hoofd heb. Dus ik blijf het zeggen, brandweer is een vak waar je mensen een leven moet redden. Mensen en dieren leven moeten redden. En je moet ervan houden. Maar eerst was, je zit bij de brandweer, het scheld gaat aan, je springt in het voet om te gaan naar brand te gaan. Denk eerst aan je eigen veiligheid. That's very important. Je eigen veiligheid en dan you go and do the job. Maar dan gewoon je dak van de. Denk eerst aan je veiligheid en die van de mensen om je heen. Goed, we gaan afsluiten. Als we zeggen, brandweer zeggen we Fillington. Fillington. Meneer Fillington, bedankt voor die komst naar de studio. You're welcome. En we zien dat er is nog een tweede idee. We gaan u zeker uitnodigen voor de tweede keer. Zo, you're welcome. Als je maar op tijd meldt en op tijd. Ja, goed. Van beide kanten zeggen we goedenavond en tot de volgende keer. Thank you very much. Jawel. Voorlezen we vergitting. Mana dembe uroko so tranga mek tide de ya so wan bigi uroko pe if ministerie a instantie die wala mala sabi. Lothar Biervliet en Gerlinda Leidsman voeren de gepensioneerde urokoman terug naar de actieve dienstjaren. Elke maandagavond 7:30 via Radio SRS Suriname 96.3 FM en www.radiosrs.sr. Wantaki nanga ouro brokomang nanga uma fusranang.